Was als van de Nederlandse Bedriek. Welkom bij de aflevering van de Creed Valhalla. Vorige keer hebben wij de Diallo's gekild. Nu gaan we verder. Er gebeurt een hele hoop. Het gaat een terreinvaart. En ik ben een beetje weary. Ik ben altijd weary. Ik bedoel, je kent me. Maar... I should meet with Goodwin, see what he has found on the quill. Nu extra, zeg maar. We gaan gewoon rustig doorlopen. En we gaan naar Goodwill toe. Ik vertrouw die Goodwill ook niet. Ik weet niet waarom. Dus misschien vertel ik hem wel meer. Ik vertel hem wel meer. Maar... Het lijkt me heel sterk. What is that boy doing all the way up there? Dat hij er niks mee te maken heeft. The cheerful heart is good medicine. Neem even een slokje. The crushed spirit dries up the bones. Does Magister Batter not teach you the scriptures? Magister Batter is a horse's dangles. And here is the axe I used to swat a fly. You have ventured from your burrow? And you have plunged my city into chaos. I had hoped you would use the lessons of your subtler gods. We have no subtle gods. If the gallows is truly dead, perhaps we can allow cautious revelry? I did only what I agreed to, Alfred. If your crown now weighs heavy, I would gladly take it from you. Forgive my outburst. God sowed in me a passion, but English prose is an instrument long out of tune. We all want better for our people, don't we, Eivor? Yours and ours. The quill remains. What do we know? The decay of learning has been gentle in Wessex. We enjoy the office of wise men, but we have neglected the study of wisdom. The quill preys on this lapse. Did you discover more from the writings I found? I did. The quill is calling the children of Wincestre to arms. Ja, dat now was we know why gewoon so many achtergrond. children scurry through the streets, feral and untutored. I can talk to some, see where they lead me. Good. Find me at the alehouse when you're done. And try not to scare the piss from any of them. We Norse are the monsters of your Saxon mother's bedtime tales. I promise nothing. Vertel ze allebei niet. I see you, child. Come. The bad reeve, Selwyn. I saw you punish him in the square. He hurt many people. Yes. He hurt my mother to death. Then took her good luck charm. Perhaps you found it? A little carved tree. It is all I have to remember her by. Such a sad story. Take this. Perhaps it will keep you off the streets and out of trouble. For me? Oh, thank you. Spry, little mouse. Will you lead me to your quill? Top. Heaven will swallow the smoke of Aelfred's spire. Very Oké, tell the girl. Let's go. Maar ze is wel traag, holy fuck. Stop struggling and give back. Zo. Stealing apples, eh? Fruit don't feed a grown boy. Do you have any chicken? I do not. But maybe you can tell me what you know of the quill. The quill? God blimey, you're brave. Find Alwyn and Wigbert. They see everything. Oké. Hij is weggerend. Ja, ik wil even met jou praten. Hallo? Je You maakt? there, little cut purse. Keep your beak out, nosy! I'm starving! Waarom kan ik niet met haar praten? Hallo? Oh. Godspeed! You'll set Winchester ablaze! Roly-poly mutton man, you can't catch me! God help me. I'd rather be shoveling dung in Malvern again. Ga!
Finally speak to the girl. It's yours for the taking. Come on, Eivor. It's yours for the taking. Do you believe in souls? Part of us that lives on Oké, ik moet daarheen. after we die. Bishop Machtig wat een tyfusbende zit. Ik snap wel dat Alfred heeft gevraagd voor hulp. Goeiedag. Sooner, guide me. Ja. You again? You should mind your own beeswax. Elwyn, is it? You wield fire like the flaming Jotna. It was burning when I found it. Hot days like this, things just go whoosh. Well, Haha. oi! Wigbert, you great moon calf. Hij is impressed. Hand it over, Alwyn. We saw your little shadow take it. What you looking at? Turn around, walk away, and you keep your insides inside. All right. No harm meant. Stay out of trouble, you grub mite. Top. Mag ik nu wel met je praten? Fucking finally. That showed them. Ja, nou moeten jullie mij even wat vertellen. Trouble seems to follow you. And I wriggle out of it like a slippery eel. Why are you following me? I'm looking for the quill, so I'm asking you, his little worker bees. Us? Working for the quill? Shows what you know. Is that so? Those were the quill's meat mops, and you sent them scurrying off with their tails between their legs. It sounds like you owe me your life. This one's brave and strong. Might be able to help us. So you're not working for the quill? We steal to stay alive and out of the quill's clutches. But you know where I can find him. They come up from the sewers like rats. Oké, dus we zitten in de Go sewers. on, give him what you took. Maybe he can save us. Een sleutel. Good luck, Dane. Try not to get maimed and all that. Gaan we best doen. Find and assassinate the quill. Wie ben jij? Oh, was dat die check? Waarom hebben we dan niet gewoon net neergestoken? Oké. Gaan we doen. De quill. We moeten onder de grond zijn. In de sewer entrance. Kijk, ik denk dat het niet verstandig is om hard te gaan lopen met een rondje hard te gaan lopen met corona. Ik denk dat ik dan echt mijn long ga beschadigen, dus laten we blijven chillen. I should watch out for a mousetrap. Nah, we gaan gewoon naar binnen. Fuck it. Where are you at home? I didn't get nothing today. I like the pretty things. But most Okay. Baptist stealing is wrong. Hey now! Zo, die is dood. Deze kaart zijn ook zwaar onderleveld. Ik zie nu in een gebied van level 250, dat is een goeie. Hoppa. Doei. Kom maar als je niet wil. That's her! Dimwit Dane, didn't guess the quill's a she. Now, Elwyn. You have the wit that you and I possess. Most see the world in simpler terms, where we are the weaker sex. A broodmare who preys on innocence, and you brag about strength. How little you know.
Defend your mistress! Moet nou actually gaan tegen kinderen gaan vechten. Eivor, may your roof shield you. Hey, ga eens even vallen. Ik kan hem maar opzetten. Nee. Ik hoef niet eens te fighten met jou. Kom. Hoppa. Tot ziens. Hoppa. Ik hoorde nog een Goliath, ik kan zeggen. Nou, nice. Dat hebben we in ieder geval ook weer gedaan. Zo moeilijk is het niet. Come, child. Whisper what you've learned, and Mother will give you a treat. Coward. Using children to spy and steal for your order. To educate them. Give me a child until he is 7, and I will give you the man. Or woman. Zij is crazy. Use are letters when a child can only write his name in pig shit. Or wisdom in a woman when she cannot wield it beyond her heart. Zo, what the I fuck? taught little Owlin so much more. Saved her. What the fuck? She will find enlightenment in the order, just as I did. Wat is deze ragdoll? If I could save them all, I would. Wat een bug. But you Fantastisch. cannot. You have corrupted too many to save too few. My order is the only way forward. It can quench our thirst for knowledge. If only Alfred's slave faith is defeated. And what would you sacrifice for infinite knowledge? An immeasurable gift. Why refuse it? Not their innocence. A pity. Non requiescat in pace. Wauw. Even die cheeky reference droppen naar Ezio. Lekker. Non requiescat in pace. Ik ga deze kant op. Ik zie hier namelijk iets van wealth liggen. En dat wil ik me al te graag even meenemen. Zoals je begrijpt. Oh, oké. Good been sent to meet him at an alehouse nearby. Oké, gaan we daar. Weer een order member down. Wie is de volgende? Even kijken hoor. Eventjes wat... Zo. Eventjes wat shit opdrukken. Dit hoef ik niet eens te zien. Wat hebben we hier? Impaling the Sikhs. We seek the Sikhs. Maar dat is in ieder geval een guy down. Of een girl down. Of een vrouw down eigenlijk. Ik weet niet of ik hier naar binnen moet, maar... Dat lijkt me niet. Alehouse is daar. Dus laten we daar maar naartoe gaan. Ik moet nog ook één guy of girl zelf zoeken. De rest komt allemaal in storyline missies voor. Nu vraag ik me ook af wat, zeg maar... Wat Lincolnshire staat dan niet op de map. Of dat later komt? Ik ben benieuwd, ik ben benieuwd. Een beetje verward, maar ook benieuwd. We zijn er bijna.
moet er namelijk nog 1 persoon. En dan is deze tak van de woorden ook bijna uitgeschakeld. We moeten full K nog zoeken. Hallo, Kuben. Eivor! Is this where Justice hides when she is tired? Hides? Splood, no. This is a wake, my friend. A celebration to ease the quill on her way to eternal damnation. Okay. You heard. Hilda's were not the only eyes in Wincestre. My spies tell me stories of an avenging angel striking down the unworthy. I've been called worse. Be thou hail, Eildorbana. That's Life Destroyer in our dialect. I sat easy with my kinsbane, old honey waves alive in my horn, and my eyes on the door, expecting my death, yet unafraid. You're quite safe with me, Dane. For now. If the mead is fresh and the air is cool, you may often find a friend even amongst your enemies. I could use someone like you in my settlement, with ink on his fingers and a sense of honor. I would love to devote myself to the study and practice of the law. There is a weariness in war I wish I could shake off. Impossible. Even in death, our battles will rage on. It is the way of things. I must thank you before the ale dulls me. By cutting the order down to size, you have given England a hope of unity. It must be a sour apple to swallow, knowing that you are the last of Winchester's enemies. Wat? Are you sure the Sikhs is dead? The bishop is dead, that's certain. And if the bishop was the Sikhs is dead. A transitive property of mortality, you see. I do not believe it. Too much theatre in Winchester. Overwrought prayers and wailing women. Well, you could pay your respects and see for yourself. The funeral is today. Okay. If he rots, I will leave with my silver. But if he lives, there's work to be done. Watch your step, Eivor. He'll be a hefty corpse in death. Alive, he'd be much bigger. Oké. Whether you find or make a corpse, meet me at the Witten with your report. Ja, laten we op zoek gaan naar de bishop. Laatste guy. Ik vind het vreemd. Ik ben even aan het nadenken, want als mijn theorie is dat King Alfred de laatste, of zeg maar de vader is, waarom zou hij dan zijn mensen willen killen? Misschien omdat zij een andere... iets anders preachen dan wat hij wil? I don't know. Maar zelfs dan. Je kan er dan toch gewoon voor zorgen dat... dat is wel wel. Tenminste, dat lijkt mij dan, hè. If the bishop is worm meal, then here should be the proof. Oké. Run. Do you not see? I am in prayer. May we speak of your brother's death? Have you no shame? Leave me. I know the burden you bear. Such a weight of sin you have taken on, and all for your brother's sake. I know he lives. No, he said it was for the good of all. I am his loyal sister, and I tell you, he is dead. You hear me? Dead. Oké. Leave me alone. I cannot betray my mother. Guards, protect me. Only his fate. Joink, joink, joink. Dus Harriet is een vrouw die in één keer weg gaat rennen, trouwens. Ja, dus wat dan? Waarom ben je weggegaan? Mag ik even meegaan? Omdat ik wat aan je moet vragen. Enough of this cat and mouse. Where's your brother, the one they call the Sikhs? He is a ghost now, but he will make himself flesh once more of the Witten. And Alfred will be king no more. He means to kill Alfred. Regicide? No. The king will step aside and Aelfrith will lead us all. Risen and resplendent as the Lord. You are a damned fool. Oké. De Sikhs.
Eilfred. En hij leeft. Zoals we verwachten. Oké, dus nu is de kwestie van onze grote vriend zoeken. Once gevonden. Kunnen we hem executen. En dan zijn we wel heel eind door de aflevering heen. We hebben dan volgens mij al Wincestre een heel groot gedeelte ook gewoon gecleared. Ik bedoel, tenminste niet gecleared, maar alle missies ervan in ieder geval wel. Daar moet ik zijn. Hoe kom ik je binnen? Deze dus dicht. Zo komen we daar binnen. Hallo. Oh, dat is hem ook gewoon. Waarom was dat zo simpel? Hij stond gewoon voor de deur. Wat een vent. Nou ja, zo simpel kan het zijn, jongens. How sweet is the shepherd's pipe when he calls his lambs to slaughter. I was born to Christians in the northern wilds. My mother would cradle me beneath the stars and whisper, dove-like, God watches over you. Then your people came, and God fixed his stout eye as they slit her throat for a copper ring. No stars threw down their spears as barbarians smeared her blood through fields of broken wheat. God watched all, and I hated him. It may be Alfred's God was testing you. A trial you failed. Alfred's God is weak. Yet he would chain us all in his service, from our first breath to our death rattle. Ze hebben allemaal een manier van het defyen van Alfred. I am the wolf in lamb's wool. He takes on the role of a god himself. A worthy path to walk. A wolf is but a walking feast for ravens. One more gift for you, Dane. A deadly truth, if you can find it. With my death, the Order will not die. It will only transform into something far worse for all of us. Ik had het zo vermoeden. Dat zijn 3 mensen die Alfred dood wil hebben. Dit is mijn theorie gewoon, hè. Maar ik denk dat ik best wel een heel eind op het juiste pad zit. Elfirth will not cheat Loki's dread daughter twice. I owe you my life. An irony not lost on me, Alfred. My king will go by back streets to the old minster. Eivor may find us there when all has settled. Ik denk dat het ook gezeik op gaat leveren binnen de... Elfirth, my love! No! Curse you, Dane! My brother served God. He wrapped himself in a death cloak to murder your king. Shouldn't you rejoice at the death of a king? You are a heathen and a devil. We both have more questions than answers. But if you know this key, perhaps we can help one another. Where is its home? You treated me with kindness, but this damned order, their machinations killed my brother, so the rest may rot.
Take this key to the ruins beneath the bishop's house. You may find answers there. Oké. Zoals ik al zei, ik denk dat dit ook een katalysator is voor gezeik tussen Sigurd en Eivor. Dat ik per ongeluk de order heb geholpen. Dus dat blijkt dan. Dat ik dan de order heb geholpen, zeg maar. Dus laten we hopen dat het niet zo is, maar... We hebben trouwens Sigurd ook nog nooit gezien, of nog niet gezien. Dus waar de fuck hij is, dat weet niemand. Daarheen. Dat weet ik al genoeg. Nou ja, ze kunnen naar beneden. Maar ik denk dat wij Sigurd hier gaan vinden. Of misschien is dat full cake, kan ook. De Bishop's Residence. Oké. De ordestempel is gewonnen. If Eilfor's sister spoke true, I will find answers in the ruins. Oké. Oké, hier kunnen we niet doorheen. Dan gaan we verder naar beneden. This must be it. The door to Eilfor's secrets. Oké. The Marcus Alfred, withered sprig from his father's trunk. London and Air I will Force. send this to Hytham. He may make some sense of it. Oké. Hier zou dingen moeten zitten, denk ik. Onze grote vriendin. Jammed. Need to get on the other side. Hoe kom ik aan de andere kant? Ik heb het idee dat wij onze grote vriendin hier gaan vinden. Oké. Maar ben ik blij dat ik die arrow heb. Opnieuw. The father. Everything they did was to undermine Alfred. She lied to me. There's nothing here of the order. I should see Alfred for my reward. Oké. Ik weet nog steeds niet wat ik hiermee aan moet. Ik heb echt werkelijk wel geen idee. Ik ben heel erg in de war. Ik denk dat Alfred bad is. Maar alles wijst erop dat Alfred niet bad is. Maar juist daarom verwacht ik dat Alfred bad is. Misschien gaat hij iets doen om de order nog harder te pushen. Ik weet het niet. Ik ben heel erg in de war. Beter krijgen we wat meer informatie. Dat is wel één ding wat ze in Valhalla nog steeds niet goed hebben gedaan, vind ik. En dat is zeg maar, je keert nog steeds niet om de hele order. En dat komt omdat er zoveel mensen zijn. En er zijn zoveel mensen, daardoor krijgt niemand echt goed de tijd om opgebouwd te worden als een goed character. Waar de fuck moet ik zijn? En dat is gewoon jammer. Want ik bedoel, als ze ook de 5 badges, dat zouden 5 badges moeten zijn die boeien. En in plaats daarvan heb ik tot nu toe maar 1 Manchester gehad en dat is Gorm. En Gorm is de enige Manchester die boeit. Waar we wat van weten. Waar we zijn background van weten. Waarom zij aangesloten zou zijn bij de order. En dat is gewoon slecht. Hallo. Wie zijn jullie? Come forth, Eivor. Here is far enough.
When wrongdoers came to devour my flesh, these enemies stumbled and fell. Interesting. Have the laws of hospitality been thrown out, Alfred? I did exactly as we agreed. That you did. But do not mistake necessity for friendship. You are a man of your word, a man of God. Indeed. By his example, I live my life. Goodwin? Here is the only silver fit for one of your dragon boats. A reminder of Christ's sacrifice and our charity. This too I offer you. Live here among us in peace as a Christian, or die a pagan in a blood-soaked field. All you have to lose is life everlasting. And if I choose neither? He offers you hope, Eivor. A life of purpose, above and beyond this one. You'd be a fool to refuse. Your reign will end, King of the West Saxons. Raven wings will beat until your throne crumbles to dust. You were wrong, Goodwin. This one is beyond saving. Oké. Wat gebeurt er? You had your chance, damn you! I did not want it. Oké, wat gebeurt hier? Oh my. Damn you, Alfred. Oké. Laten we maar weggaan. Alfred heeft mij je genaaid. Dat is duidelijk. Nu ga ik hier wegkomen, daar. Top. Maar wat is Goodwin van? I will return to Hytham and Ranvi. They will want to know what happened here. Ja, ik ga je gewoon wegrennen. Want ik kan quick travel. Ik vraag me nu af wat Goodwin is van Alfred. Is hij de right hand man? Of is hij gewoon iemand die... Zeg maar, is hij deel van de orde of niet? Dat is mijn vraag. Volgens mij ben ik zo al safe. Yes. Op naar Randvi. Oké. Alfred doodt de rake. De rake works in sand. Dat is goed om te weten. Hiervoor moeten wij naar Hamptonshire. Dat is waar we op dit moment als goed zijn. Oké. En dat is dus nog een gebied waar we naartoe moeten. Dan kunnen we daar de laatste guy van vinden. En als we de laatste guy hebben gevonden, dan kunnen we ook de Warden of Fate uitschakelen. En als we de Warden of Fate hebben uitgeschakeld, zijn we weer in Manchester kwijt. In Sand ben ik namelijk al geweest. En die andere reef daar nog niet. Dat is Hertfordshire. Dus ik ben benieuwd. Wat gaat dit voor gevolgen hebben? Waarom wou Alfred mij niet meer... Of waarom wou Alfred mij alleen als christenen op laten slaan? Als het ware in Wincestre. Ik denk dat hij letterlijk bang is. En ik denk dat het mysterie rondom de vader op dit moment ook wel redelijk duidelijk is. Zoals ik al zei, het silhouet past. Hij is Saxon. Het kan bijna niet anders zijn dan. Good day. The order in Winchester has been wiped out, but we are no longer welcome there. My contact was none other than King Alfred himself. The order wanted him dead, so he fought back. Alfred,
The line between friend and enemy is a porous one. Ja. Top. Mensen, bedankt voor het kijken van deze aflevering. Like op de reactie en deel het vinden. De volgende aflevering gaan we waarschijnlijk richting IJskaart. Om daar nog wat shit te halen. En gewoon eens even iets anders te doen dan wat we normaal gesproken doen. Op de minimap hier zo. Er zijn nog 2 gebieden, Skirpshire en linksboven. En dan zien we wel. Waarschijnlijk gaan we volgende aflevering gaan we naar Valka toe. En dan gaan we weer een potion drinken. Zoals ik al zei, like op de reactie dat we vinden. Hoop je de volgende keer terug te zien bij een nieuwe aflevering van Assassin's Creed Valhalla. Zie je.